Hey, dag allemaal. We gaan nu beginnen met het dweilen van de vloer beneden. En ik ga dat nu doen met mijn Bissell. Maar ik heb een stofzuiger van Bissell, maar ik heb ook zo'n stofzuiger slash dweil van Bissell. Zo'n machine wat stofzuigt en dweilt in één. En dat is ook echt keigoed om tapijten en deurmatten mee te reinigen. Echt, dat zuigt al het vuil eruit en dan wast het ook ineens het stof. Dus het is heel fijn. Hierin moeten we zelfs onze reiniger doen en gecombineerd met water. Ik ga jullie alvast de reiniger laten zien. Dus dat is de Bissell allesreiniger. Dus dat kun je gebruiken op tegels, parket en tapijt. En wat ik nu ook gedaan heb, is mijn maatbeker gevuld met een halve liter koud water. En dan ben ik een halve liter water aan het laten koken. Want je mag dus warm water gebruiken in het machine. Je water mag maximum 60 graden warm zijn. Dus daarmee dat ik zo 50-50 kokend water met koud water. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. Would you stay till the morning light, or would you follow me? Het apparaat kan ook vanzelf rechtop blijven staan, zoals je zelfs kan zien. En ja, ik heb hem echt al... hoe lang zou ik hem hebben? Ik denk toch wel al 3 jaar ondertussen. En ja, ik vind het heel fijn om mee af te wisselen. Dus je kunt er echt heel grondig, zoals ik al zei, je deurmatten mee reinigen. En zo van die kleine tapijten. En ook uw tegels. Dat is echt gestofzuigd en gedweild. En het water ineens ook opgezogen. Dus ik ben er eigenlijk heel content van. En zoals ik zeg, ook vooral om af te wisselen met gewoon dweilen en dan dit apparaat. En waarom? Omdat je hiermee natuurlijk niet echt onder de zetel of onder uw kasten kunt poetsen. Dus dat is iets om rekening mee te houden. Dus ja, als je dit nu gewoon elke week gaat doen om je vloer te dweilen, ja, dan gaat het stoffig worden onder je zetels en onder je kasten. Maar dat moet dan ook niet wekelijks gedaan worden. Maar dit is ook top om gewoon op dagelijkse basis je vloer te poetsen. Als je iemand bent die toch elke dag stofzuigt, ja, dan kun je even goed gewoon elke dag dit machine pakken. En dan is het ook ineens gedweild. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Stay till the morning light. Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now? Oké, please don't judge me over hoe vuil dat het water is. Dat komt omdat ik ook mijn tapijt en deurmatten daarmee gepoetst heb. Dus ik ben er zeker van dat als we dat bij u thuis gaan doen en je doet ook je tapijt en deurmatten, dan is het water even vuil. Want ik poets elke week mijn vloer met nat. Dus het is niet dat ik in een vuil huis woon. Maar toch is het elke keer zo verschieten van hoe vuil het water. Maar dat wil maar zeggen hoeveel vuil dat machine kan oppakken. Hè? Enorm.
Moest je interesse hebben in de Bissell Crosswave, heb ik het product voor u gelinkt in de beschrijving van de video. Dus ga daar dan zeker kijken. En bedankt voor het kijken. En ik zie jullie vrijdag in een nieuwe video. Dag! Shouting your name, turn up the collar and walk away. Feels like you're falling, now who is to blame? Wishing you'd only be more like them. Over and over, you cry yourself to sleep. And you are colder, much colder, if only you could see.